Denkend aan Oerjilderiem zie ik gekromde vrije ballen traag richting winkelhaken gaan. Rijen, ondenkbaar stevige standbenen, strak en stevig naast een derbystar staan. Zijn naam betekent geluk. Geluk als je kunt wat Oerjilderiem kan. Als je geboren wordt met een chocoladebeen en eentje van puur goud. Hetzelfde geluk dat mensen hebben met een 5-octavenstem, een volmaakt gehoor of een fotografisch geheugen. Talenten die voor ons, de anderen, niet te bevatten zijn. Wij zetten de wekker, doen elke dag ons best en worden heel traag ietsje beter als we geluk hebben. Terwijl zij, de winnaars van de genenloterij, 2 keer aan hun gat krabben en iets ongelooflijks doen. Geluk Yildirim, zoon van een gastarbeider die naar Nederland kwam om in een glasfabriek te werken. Oer, gedebuteerd bij Go Ahead, doorgebroken bij Heerenveen. Rechtsbuiten met het oog van Willem Tell en het voorhoofd van Huntelaar als appel. In de winterstop vloog hij naar Marbella en zat er in de kleedkamer naast Zidane. Colina floot en Yildirim trapte. En trapte. En schopte tot wereldkampioen vrije trappen. Godfried Boman zou mompelen. Oh, had mijn buitenspeler maar 1 zo'n been. Een paar maanden later zat hij bij Oranje. Oranje. Ik ben Turks. Ik zal ook altijd een Turkse jongen als een Turkse jongen gezien worden. Ik ben er ook trots op. Alleen ik woon wel 22 jaar al in Nederland. Ik ben hier geboren. In zwart-wit, in Birmingham. Nog geen half uur. Een wedstrijd om niks en van niks. Zijn enige interland op zijn 22e. Hij vertrok naar Turkije, zwierver van club naar clubloosheid, naar Kazachstan zelfs, om uiteindelijk te stranden waar het begon. Hij was nog geen 30 toen hij eigenaar werd van een barbecue-restaurant. 2 uur onbeperkt eten en drinken voor 30 ballen. In zijn vrije tijd speelde hij voor CSV in Apeldoorn. Geen Champions League niveau, maar ach. Het gaat om dat gras, dat standbeen en die schoen tegen de bal. En dat het dan lukt. Geluk met een grote U.